Wie het even bij het ministerie in Ljouwt ben dat nota 16 tips binnenkwamen hoe de moord op Marianne Vaatstra. Juster weer een uitsturing van misdierverslagjouwer Peter R. de Vries hoe de moord uit 1999. De politie houdt er serieus rekening mee dat de moord naar een bekende wie van Marianne. Een 13-jarige fietser is van een moslim verwoond rekken bij een ongeluk op de Westerdiek in Rieptjerk. De jongen kwam in botsing met een auto. Hoe dat kan gebeuren wordt nog onderzocht. Het slachtoffer is met de traumahelikopter overgebracht naar het ziekenhuis in Greens. De stritten om het verbouwde provinciehuis in binnen aansluiten voor het verkeer. Vanwege de officiële opening morgen trok koningin Beatrix. De daarin is de verbouwing in volle gang. Ondernemers onder de tabaksmerken en Oosterstritten balen van de aansluiting. Je kan alleen maar te rijden door de stritten en wij moeten toch van de passanten. De klok van de hervormde kerk in Drie is een uit de toer hellen. De Broezenloedklok is stikken en wordt naar Duitsland gebracht voor reparatie. Daar zit een gespecialiseerd bedrijf die de klok uit de 16e eeuw lasje kent. Als het goed is, zingt de klok in oktober weer te plak. Joen en vannacht opklaring zijn droog waar, het wordt zo'n 12 graden. Morgen simmen ze daar met een soort zinnen en de temperatuur kan oprennen rond 24 graden.